Dag en plotseling ga ik deze video in het Nederlands maken. De reden daarvan is ik heb even nagelopen naar mijn studio YouTube. Heb ik gezien door de analytiek dat 30% van mijn kijkers zijn uit België, 30% uit India, ongeveer 12% uit de US. De rest zijn meestal uit Zwitserland en Frans. Dus, en ook mijn buren, kennissen, collega's vragen af en toe of ik de video's in het Nederlands kan maken. Dus ik ga deze video in het Nederlands maken en laten we zien hoeveel weergaves voor dit video's komen. Moest er zijn of moest deze video tonen dat mensen ook willen graag in het Nederlands horen, dan ga ik meer video's af en toe in Nederlands praten. De bedoeling daarvan ook een grote is dat wij als Tibetanen die niet zo goed zijn in het Nederlands, snappen iemand die snel Nederlands praten, iemand die de accent praten is heel moeilijk. Dus als ik een Tibetaan in het Nederlands praten, misschien gaan jullie het beter snappen. En ook ga ik heel traagjes praten en ga ik proberen zoveel mogelijk de grammatica's ook volgen. Maar niet vergeten, mijn Nederlands is ook niet perfect. Dus het kan ook zijn dat hier en daar heel veel foutjes komen. Maar ik ga mijn best doen. Dus vandaag is het vrijdag. En het is 2:20. Om 3 uur moet ik mijn dochtertje gaan halen van school. Ik ben nu voorlopig onze lievelings-YouTuber aan het kijken. Dat is Harold. En hij heeft recent Himalaya bezocht. Dat is eigenlijk meer aan de grens van Nepal en Tibet. Die mensen die daar wonen zeggen ze zijn uit Tibet, maar ze zijn wel Nepalese nationaliteit. Maar ze zeggen dat ze Tibetanen zijn en ze spreken ook Tibetaans. Dus is echt leuk, interessant. Als jullie het nog niet gezien hebben, gaan bezoeken op de naam van Harold. Dus los van alles. Dus ik ga deze video in het Nederlands praten. En ik denk dat je temontanje tamalia shimba tama jaga da arine ingyo tunzola di nidung dinge Nederland tola se yin kains nangi lero dango shimba mambo ti lumba ni yin an koran so samsa Nederland tolia nidung de suro chi dala di do hondi tundun chi se de nyamdo ngazo Belgium la de dinge Pöba denzoge pöba rang jige ane Nederland kale ke yana Koran zo ko chialda jige jonda chiala tis pengeri sang do kaisna manzo pöba tambone ke shira shingo mara tikala mi ke jopa ja jepege Koran zo accent jana ngazo ko chigu midwa ani pöba jige ani ngaran zo rang ke thoni ani kale Nederland jana tis chi janya le ya phenthore samge dura hondne sonza ngarang ge nyanyo de chi yorwa sona 아니 디지능아 단다 디니 돈 네덜란드 솔서야 이나가 림보스야미 아니가 단다 자가다 아리다 도와니 니 시딩에 스위tzerland Frans tunzulia komba man soms tjeshuayi. Oké, nu ga ik achter Konga. En dat is maar 2 minuutjes van mijn huis. Het is super mooi weer vandaag. Zonnig, maar een klein beetje koud zeg maar. De zon schijnt. Kijk, dit is mijn straat. Oké, normaal gezien is er een lange rij, maar vandaag valt mij. Het is niet zo'n lange rij. Hey, hoe is het met jou? Goed. En met jou zoontje is ook goed? Ah ja, door de versoepeling mogen ze weer vanaf gisteren. Bij jou ook waarschijnlijk, ja.
Marley. Kunga alsjeblieft. Bunga. Lara. Hey. Zeyda. Hallo, hoe is het? Hoe is het? Goed? Achter de mama. Ja. Ja. Mama. Marley. Hey Mali. Dadah Mali. Hola. Eliar. Elfie. Hallo. Beden. Kunga, kom maar. Er is, het is thuis. Je vindt het thuis. Denk ik thuis. Je vindt het thuis. Wacht. Ja, hier. Kom mama, kom door. Kom door. Zo. Au. Je vindt het thuis. Denk het. Tot maar. Kom. Ja, beden. Fiets minder. Fiets minder. Ga door de fiets. Minder. Ah, fiets minder. Wat vind je van de verstoepeling nu? Beter hè? Hij is niet ziek, dus voor hem Nee. is het wel goed dat hij naar school gaat. Ja, inderdaad. Kunga bukan tas kan lah. Kunga children latihan ra kunga. Kunga children latihan. Kan draw mama. Hey, draw member, show. Vandaag is er een beetje zon, hè? Hé, Kunga. We gaan een keer buiten een beetje kijken. Zo. Kunga, zo. Kom, Kunga, zo. Dit dan je maar je schoon te zeggen. Oh, jammer genoeg. De zonnetje is bijna erdoor. Oh. Hé? Ga je skateboarden? Pas op, hé. Pas op, hé. Kaletje Merida. Ik ben niet bang voor skiboot. Nee. Eindelijk een beetje zonnetje. Zit mijn gezicht niet zo goed, hè, maar kijk, daar is de zonnetje. Wow, kijk. Wauw, Kunga. Mama, Au, doe maar. oké. Tjoesie. Kati. Na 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 da da na. Kikaboo. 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 Kikaboo.